moment van het oorhandigen van de eerste Strawelte DFD. En daar ben we, zat ze dan in het Fries zeggen, tierengerutsk op. En ja, daar ben eigenlijk met 3 man die daarvoor in de ommerking komen. Ik wil hem, Jibbi, de eerste vroeger Strawelte DVD oorhandigen. Eén voor die, en één voor die, en één voor die. Ik ga hem alle 3 in de hand. Gefeliciteerd. En dan een heel applaus voor deze man. En dan mogen we nog maar een keer te Gerrit denken, hè? Ja, nou speel je. Hey! Daar! Hey! Maar mijn eerste man, lekker die eruit, en van mij is die op mijn wijn. Ik zei, maar mijn zuster, dat komt ons zuster, en ze zei, kom nou maar bij je armen, die armen, de man van Doodsen. En ze zei, kom maar bij, de man van Doodsen. Wie van de fiets, maar kom aan Charlie, kom nou maar mij, dit is mijn gariep, en misschien wel meer. Die is nog lang net de wijze van de meet om bij. En ga je me eens beneden. We trots zien tegen gelijk u dat die doen. Je vrouw wordt 80, bloeden nu wat prachtig. En is de man, maar wat is er niet? Ja, de man van Doodsen. En ze zei, kom maar, de man van Doodsen. Ja, de man, ja, de man, ja, de man, ja. Jij net nog vers.